And crown you, Jesus Christ, Putra, Iba Rajunamdu, Iba Rajunamdu, Di Angel Neng Bakiriku Tobu, Buram, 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 ya. Baro balayak dange, kima terbaro, kima terbaro. Todem hako macam utrai tubuh. Buram, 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 ya. Dan tidak final kamp nummer weer aan het gaan. Atuur weet iets. Kriom blij. En dan heb je ook een strong met die je ben ik voor een stemmer voor kita je. Utrai klemdu, totem dui tarahagone bambu. Buram, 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 ya. Kibaro, kibaring mense, hapo kaboneng, hapo kaboneng.